Het is voorjaar en dan heb ik meestal wel zin in leuke uitjes. Dus ik had bedacht dat ik 2 keer per maand op pad zou gaan met de trein. En dan maakt niet uit wat, een andere stad, een natuurgebied, iets doen dat ik normaal niet doe. En daar ga ik over vloggen. En mijn eerste bestemming is Leeuwarden, culturele hoofdstad van Europa. Hij doet het niet. En Leeuwarden verkennen, dat doe ik samen met mijn vriend Peter. Ja. Dit is de Blokhuispoort, dit is de oude gevangenis. En dat is nu een soort creatieve hotspot. Dus, hier ben ik in het Alibi Hostel. En de kamers, dat zijn de cellen van de gevangenis. En hier op de gade grond zijn allemaal kleine winkeltjes. Ik zit hier in de gevangenis en ik ga geboeid eten. Of het gaat lukken, maar ik geloof dat ik daar toch straks mee ga stoppen. Deze toren is scheef en hij is ook nooit afgebouwd. Even kijken wat er in de collectie zit van het Natuurmuseum Friesland. Ja. Of ga jij met de bever aan de slag? Ik ga met de bever aan de slag. Ja, ik ben in het Natuurhistorisch Museum, is het hè? Ja. En dit is de werkplaats waar dieren opgezet worden. Is hij echt of is hij nep? Even pauze. Tijd voor een drankje op het terras. Hey. 2 keer uitgeroepen tot leukste straatje. Nou, een leuk dagje uit in Leeuwarden, historisch centrum, musea, lekker eten, absoluut een aanrader.